In de jaren 82, 83 en 84 pakten Saakstra en Brandsma met haar maat Piet Jetsen Faber 41 oerwinnings, waarvan 2 keer de PC. Vergelijkje is altijd dreig. Wie Pelé nou bijgelijks beter dan Maradona of is Messi nou toch de beste? Het is appels met parren, maar leuk is het wel. Tot dit nou ik nog zeer dat dit record nou verbrutsen wordt? Nee, wat mij betreft net bovendien, we kunnen er absoluut niks aan doen. Maar records zijn er om verbrutsen te worden en dat zal je waarschijnlijk gebeuren. Ja, hoe kun je dat nou vergelijken met doetiers? Ik bedoel, je maakt je altijd een listjes. Waar is nou het beste petoren eer? Hoe zit dat in dit geval? Nou, ik denk dat het voor wie en dan is dan uiteraard een heel Skoflien. Dat het een unieke prestatie is, maar dat vind ik nog met deze man niet. In hun tijd ben zij gewoon mooi vastsprong het beste petoer. En ik denk prachtig mooi verkeers en dat er nog weer een nieuw record is. Dus, en deze man die verdient niet dat ik. Alles liep erop dat het parcours van Van der Bos het helling duurt. De eerste 2 omlopen binnen maar 4 om in een makje. De finale wordt dan een fraaie en een spannende wedstrijd. Jan de Groot, Marten Veenstra en Pier Piersma. Het wordt 4 om een fjouwer en 6 gelijk. Voor het parcours van Jan de Groot, maar met een fraaie opslag van Van der Bos wordt het toch nog 4 gelijk. Op 4 gelijk en skinne 6 kiezen het dan allemaal uit het parcours van Jan de Groot. Maar de tweede kans gaat vot, de derde kans gaat vot, dan is het 6 fjouwer. Als de wedstrijd dan niet in toch als een nachtkeers uitgaat. Van der Bos slaat de bal boeten. En de overwinning is er dus van de parcours van Jan de Groot. En dus geen record voor teken Triemstra en zijn maten. De mannen zijn heel goed tekeerd zitten nu. Hier net hebben we een paar rare foutjes. Ik ken zelf jou gelijk liedje keert sla ik weer. Als ik kom 4 fjouwer voor en dan rijden we het uiteindelijk op. Nou, vanaf het begin een dreige partij en op zich een mooie partij volgens mij voor het publiek. Ja. Maar we lopen krijgen om het kwaad te zijn, jammer genoeg. Elsen verwacht het hier een beetje en die hopen dat ik een beetje. Dat zij hier het recordverpakking in van 42. Maar dat is mooi verpest. Ja, en terecht, ja. Dan maken ze wat beter. He? We gaan ons best doen en we gaan gewoon won. En terecht won. Speelde dat ik bij mooi dan? Dat is weer van, hey, zij gaan het record pakken, wij doen er alles om verzorgen dat zij dat net pakken kunnen? Ja, dat ga je wel in de hol. Dan denk je van, dan wil ik er net in de finale de Chin in haar letter. Als hem zegt van dit en dit is gebeurd, nee, dan wordt het winnen. Ja. Ja. Speelde dat nog mooi, dat record? Ja, natuurlijk. Hier ben je nog ik omdat wij het record pakken kunnen, dus dat merk je wel. En wilde ik graag zo gauw mogelijk pakken, dan ga je dat maar gewoon en dat zal ik vers komen, maar ja, maar nee, wacht zie. Dat is nee maar. Ja, snel in Haas, ik altijd een mooie partij, dan geef je er dan weer voor.